Hey, hoi. Leuk dat je er weer bij bent. Je bent we eindigen bij deze mooie sluizen. Maar ook in deze vlog komen we weer mooie plakjes. Wil je bij mij? Dan gaan we weer op paard. Huis Knauske weer start en rieden we door de prachtige Noorse natuur. Ondertussen hebben we een heel grote mooie natuur zien en toch blijven we genieten. Het is net al te betiet dat we voortrieden en ik nu treffen we het weer met waar. Via campercontact en Park van Night komen we altijd op de mooiste plakjes. En zei ik nou weer. Dieter die pakt de app er weer bij en zie ik het hier een plakje op. Krekboeten Krageren. Wat een prachtig plakje. En de oren mannes is dit dus uitzicht. Nou, eens maar zitten, heerlijk in het centje. Pak hem nog even een roeibootje. En ga nog even een slag uit maar. Mooi. Van een mooie voortreden van uw prachtig plakje wat we staan. Dan steek je met de boot of varen west. Ja, roeien. Maar we zijn nu in het dorpje zelf. En ja, het is een prachtig mooi wagenlokker. Zelfs stadjes zijn bezien. Nou, de regering die rent op papier. Maar het is wel lekker, hè, dat het waar een beetje mee zit. Nou, even een rondblik. Kragerø. Ik hoop dat ik het goed uitspreek, maar het is een plakje in de Noorse gemeente Kragerø. Het plakje telt zo ongeveer 5.500 inwoners. En het had een oppervlakte van iets meer dan 3 kilometer. Kragerø kreeg in 1666 stadsrechten en leidt op zijn 3 uur ten zuiden van Oslo. De sfeer in het stadje is een belevenis op zich. Smalle straatjes en steegjes spreiden zich van de haven door de stad. In december, van juni tot augustus, is Kragerø een populaire vakantiebestemming voor de Noorden zelfs. De rest van het jaar wordt beweerd dat Kragerø een charmante oase van rust is, waar je genieten kan van activiteiten zoals bijgelijks kajakken, visje, doeken en nog volle meer.
Mijn politie stiert al te wachten, want zoals altijd zie je wij natuurlijk ook hoger op. Ontdekking trof het Venetië van het noorden, want zo wordt het plakje geneemd. Nou, dan zie je altijd het heest op natuurlijk. En dan het liefst nog iets verder dan het eigenlijk de bedoeling is. Maar je houdt het ongeveer op. Troffels dan lijst in zee. Wij gaan weer verder en komen te lonen krijgt boeten een resort. Hier vinden we een plakje op een camping die helemaal uitstonden is. We komen hier nog mooi op die aan en pakken dus voortdurend de fietsen en gaan het stadje bezien. Riseur, want als kroos het met zijn oom en een streepje erheen, wie een Lieds vissersbank. Omstreeks 1520 kwam de Nederlandse schepen om hout in te keepjen. En zo kwamen dus bedrijvigheid. Nevens Dita moesten we die witte rotsen bezien. Dat wie heel uniek. Nou ja, ze winnen gewoon wit schilderen. Hier gaan we even lekker zitten en een lekkere pizza gewoon. In 1600 openden er 2 cafés. In 1630 kreeg de stad haverjochten en in 1723 stadsrechten. Eind 18e eeuw bezierden de Keerpliers 96 zeilschepen en bekleedde Riseur het 6e plak van het land als handelshaven. En het 4e plak als scheepsbouwstad, als grootste dus van Noorwegen. Sint-Wurg is eigenlijk alleen het toerisme van belang en is er een kunstenaarskolonie. We fietsen weer om naar huis Knauwske en binnen een correct op tijd om de laatste glimpen van de Sena-ondergang mee te maken. Goedemiddag is het ondertussen. Het is 11:05. We staan bij Vervik, vlakbij Arendal. We staan weer op een camperplakje in het Nationaal Park. En
Inclusief stroom. 194 roepies. Nou, dat is ongeveer €19. Nou, je bent per plakjes. En we staan hier helemaal alleenig. Een mooie vrije natuur. De regering zit al aan de drank. 3 minuten nu 11:04. De fiets zit in de klok zeker. Vreselijk. Nou, zo staan we weer. 6 plakjes in totaal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja. Ik heb zelfs een watertapje. Nou, de zee die zit je vlak achter, dus we staan aan de kust. En we kunnen even genieten van de zenne, dus dat doen we dan ook maar. Dus ik krijg even op een fiets naar Arendal West. Nou, op zich net heel interessant, ja. Dus maakleer. Het is mooi waar, het waait trouwens wel wat rekent. Dus ik wil eigenlijk de drone ook even de loft in gaan, maar ik denk ook hem hier naar boven te doen dat het daar uitkomt. En dan boven zee. Dus dat maakt me net. Nou, ik ben in ieder geval van de moon bij voortreden en had me voor weer een klusje opleveren, want die is van de bokjes aanrijden. En die riep met vatsel hoe de kabel heen. Dus die kabel die loopt uit de stekker wij, dus nou, de stekker hakken we repareren. Zo ben er wel meer denk ik stikken in deze vakantie. Je hebt dit handvat bijvoorbeeld. Ja. Zit er net maar aan. Afbrutsen. Nog ik al op bepaalde Facebook sites zie ik al lezen dat dat best wel een probleem is bij die. Nou, ik ben net dat het alleen de knaus is, maar in ieder geval bij die handvatsjes. Dat die dingen die worden op een gegeven moment nog bros. Waarschijnlijk doordat ze in de zin steken. En dan, ja, als dan even controleert dat er wel ver zit, dan gaat het me nou. Nou ja. Ik sluit me om bij de regering. Ik wil even een biertje pakken. Even lekker relaxen. Ik 300 kilometer fietst. Nou, ontsaf je deze vlog maar weer. In de volgende vlog ga ik nog wat klusjes te doen en beziek je bij Arendal. We gaan heel goed eten bij een visrestaurant. Maar zoals ik al zei, dat zul je mooi in de volgende vlog. En dan hoop ik dat we bij binnen, want dan gaan we weer op paard. Alle nieuwe abonnees, bedankt voor het abonneren en leuk dat je ons volgt.